moeilijk kennen rijden in de auto. Dat is wel een goede telefoon om foto's van baby's te maken. Die zien al die bling bling en dan blijven ze kijken. Turkse muziek. Oh, denk je dat hij nog niet gewend is? Hij vond toch kans zelfs mooi op een gegeven moment. Oh, echt waar? Hij ging meer fluiten. Brainwash. Nee, Emin? Ik ruik het. Oh, Bas, zingt hier. Het ruikt lekker. Kutboeren.